Welkom in Marta's atelier. Vandaag heb ik het over wit en zwart en alles daartussenin. Ik begin met zwart en ik heb hier ivoor zwart en Mars zwart. Er bestaat ook nog lampenzwart, maar dat heb ik niet in mijn arsenaal liggen. Wat is nu het verschil tussen ivoorzwart en Marszwart? Als je kijkt, ze zijn alle twee opaak. En als ik naar de pigmenten kijk, dit is hier pigment PB kleine k9 en dit is hier PB kleine k11. Dus er is wel degelijk een verschil tussen ivoorzwart en Marszwart. Hier zie je reeds wat het verschil zou kunnen zijn. Dat is dat ivoorzwart een klein beetje kouder is qua zwart dan dit Marszwart. Ik heb dit hier ook in Cobra. Dit is de olieverf. En het is eveneens opaak. En het geeft als pigment PBK 9. Dus als ik dan vergelijk met de acrylverf, dan zit in deze twee dezelfde pigmenten. Als ik dan naar onze witte verf kijk, dan heb ik hier titaniumwit. Hier heb ik mixing white, wat je niet hebt in olieverf. In olieverf heb je titaanwit en heb je zinkwit. Nu, als ik hier kijk naar het titaanwit in de acrylverf en ik ga gaan zien naar het pigment, dan zit er hier PW6 in. Als ik dan hier naar de pigmenten kijk, dan zit hier in, ja, ook in titaanwit PW6, maar /PW4. Dus het is iets anders dan het titaanwit bij Winsor & Newton. Als ik dan naar het zinkwit kijk, dan zie ik dat zinkwit halfdekkend is. En hoe weet ik dat nu? Er staat hier een vierkantje op. En het vierkantje is half wit, half zwart. Dit betekent dat het halfdekkend is. Als ik dan hier naar het mixing white kijk, dan zie ik dat het half transparant is. Hoe weet ik dit? Er staat een vierkantje op met een streepje door. En dit wil zeggen dat het half transparant is. Dus het is een wit vierkantje met een streepje door. Nu, wat is het verschil tussen half transparant en half opaak? Ik weet het niet. Ik weet niet waarom dat ze deze verdeling maken. Het is alsof je zou zeggen, mijn glas is half leeg of mijn glas is half vol. Dat denk ik. Nu, ik ben geen chemicus, dus ik kan daarop niet antwoorden. Als ik dan kijk naar de pigmenten, dan zie ik hier bij het zinkwit PW7, PW4. En als ik hier naar de pigmenten kijk, dan heb ik hier PW6. Dus er is ook een verschil natuurlijk tussen het zuivere zinkwit en het mixing white.
Mixing white is een menging tussen titaanwit en zinkwit. Ik heb hier nu ivoorzwart geplaatst, marszwart. Hier heb ik titaanwit en hier heb ik mixing white. Of in olieverf zou dit dan zinkwit zijn. Als ik nu een beetje ivoorzwart neem, dan zie je inderdaad dat dit opaak is. Waarom? Omdat je de lijn hier niet doorheen de verf ziet schemeren. Dit is marszwart. En heb ik de indruk dat dit nog veel opaker is. Als je dan kijkt naar het titaanwit, dan schemert daar toch een klein beetje de lijn door. En dan heb ik hier het mixing white. En je ziet dat dit inderdaad veel transparanter is. Wanneer ik nu ivoorzwart neem en ik voeg daar titaniumwit aan toe, of ik neem dezelfde hoeveelheid ivoorzwart en ik voeg daar mixing white of zinkwit aan toe, dan gaan we zien of dit een verschil geeft. Ja, dan niet. En inderdaad, je ziet met dezelfde hoeveelheden ivoorzwart en wit krijg je een heel ander resultaat met zinkwit dan met titaanwit. Dus titaanwit heeft een veel sterker wit om te gaan mengen dan zinkwit. Wil je slechts een heel kleine shift in je verf, dan kan je inderdaad zinkwit gaan gebruiken in plaats van titaanwit. Maar wat ik heb gelezen is dat zinkwit nogal de neiging heeft om met de tijd te gaan brokkelen. Dus het brokkelt af van je canvas. Dus is het misschien aangeraden om niet al te veel zinkwit te gebruiken. Dan heb ik hier nog marszwart. Dus ik ga proberen van eenzelfde hoeveelheid te krijgen, toch ongeveer. Dus dit was titaanwit. En dit is hier zinkwit of mixing white. Dus je ziet al direct een verschil tussen het ivoorzwart en het marszwart. Wanneer ik ditzelfde marszwart meng met mixing white of zinkwit,
dan zie je ook hier dat zinkwit slechts een heel kleine shift geeft in de kleur. Het marszwart blijft een donkerder grijs wanneer je het mengt met dezelfde hoeveelheid aan wit als bij het ivoorzwart. Het ivoorzwart heeft een mooie of een mooi grijs dat neigt naar blauw. En dit is een warmer zwart. Als ik hier nu nog eventjes wat titaanwit bijvoeg, om dezelfde tonale waarde te verkrijgen, dan ga je dit nog beter zien. Dus dat dit een warmer grijs geeft dan mijn ivoorzwart. Ik heb hier nu ultramarijn, gebrande omber, titaanwit en mixing white of zinkwit geplaatst. Als ik nu ultramarijn meng met gebrande omber, dan krijg ik een heel mooie zwarte kleur. Wat ik uiteindelijk meestal gebruik als zwart. Dus ik meng mijn zwart meestal zelf door ultramarijn te mengen met gebrande omber. Als ik dit hier nu splits, en ik ga dit nogmaals splitsen op die manier. Ik ga hier wat meer gebrande omber bijvoegen. En hier voeg ik nog wat extra blauw bij. Zo. Het is echt zeer goed om heel veel mengingen uit te proberen, zodanig dat je je tubus verf leert kennen en wat ze doen, wat ze kunnen. Want het is meestal in de mengingen dat je echt je verf leert kennen, welke richting ze uitgaat. Als ik dit hier nu hier leg, en ik leg dit hier. Ik heb hier nu wel een klein beetje overdreven, maar je zal zien, dus dit meng ik met titaanwit. En de twee binnenste meng ik met zinkwit, of als je met olieverf werkt. Nee, dat is hier mixing white. Als je met olieverf werkt, is het natuurlijk zinkwit.
Dus ik begin hier. Dus ik kreeg hier een mooi blauwachtig grijs. Dit is hier met het mixing white. Dit is het mixing white. En mijn andere donkere kleur. En dit is het titaanwit. Dus je ziet, als je zelf je zwart maakt, dan kan je gaan spelen met waar je naartoe wil, met warm of koud. Dus wil je naar de koude kant gaan in je zwart, of wil je meer naar de warmere kant gaan in je zwart, dan kan je kiezen. Dus ofwel ga je meer blauw gaan bijvoegen, ofwel ga je meer gebrande omber gaan bijvoegen. En op die manier kan je verschillende schakeringen in je zwarten en in je grijzen bekomen. Stel, je vindt nu dat de eerste menging met ultramarijn en gebrande omber, dat je dat te omslachtig vindt. Wat kan je dan eventueel doen als je wel wil gaan werken met koud en warme tinten? Dan zou je bijvoorbeeld dit Mars zwart, ik ga daar eventjes wat wit bij voegen, zodanig dat het wat meer zichtbaar wordt. Dus ik ga dit opnieuw gaan splitsen. Dan zou je bijvoorbeeld bij het Mars zwart wat blauw kunnen voegen. Of eventueel wat gebrande omber. Wil ik daar nu grijs van maken, dan ga je zien, als ik daar wit bij voeg, dan krijg ik hier een kouder grijs. En als ik hier wit bijvoeg, dan zie je, ik krijg hier een warmer grijs. En daar kan je dan mee spelen natuurlijk. Ik plaats het eventjes hier opzij. Idem dito met ivoorzwart. Daar voeg je wat blauw bij. Hier voeg je wat gebrande omber bij. Wat titaanwit.
En je ziet, je krijgt opnieuw een warm en een koud grijs. Wat zie je nu wel gebeuren? Dit is hier mijn menging met marszwart. Dit is de menging met ivoorzwart. Dit hier is kouder dan mijn menging met marszwart. Dus dit wil zeggen dat wanneer ik begin met ivoorzwart, ik al een stapje voor ben naar koude kleur toe, dan wanneer ik met marszwart begin. Ziezo beste mensen, dit was een klein beetje uitleg over zwart en wit en wat daar allemaal tussenin zit. Ik hoop dat jullie het interessant vonden en tot in een volgende video. Dag!